kavelrun is voorbij. Er zijn 2 runs nodig geweest om de eerste, tweede en derde prijs te bepalen. En we gaan nu over tot de prijsuitreiking. Dus goed opgelet. Er waren 7 teams, heb ik straks gezegd, die op de kleinpunten hebben geschoten voor de derde prijs. En nummer 3 vandaag is geworden het team van Repon Dakbedekkingen. En die mogen naar voren komen, het drietal, om de prijs in ontvangst te nemen. En ik wil de voorzitter van de chaterie, Jeroen Waatse, ook vragen om even naar voren te komen. Dan de tweede prijs. Het wordt een spannende strijd tussen de 2 teams die kavelden voor de eerste en de tweede prijs. Maar uiteindelijk is de tweede prijs gewonnen door Collet 2. En de absolute winnaar van het sponsorshete 2026 bij Chaterie Marcelinus en Petrus in Oud-Geleen is geworden het team van BVS 1. Wie is er wat over? Ja, die daar. Doe er wat over. Wat zeggen ze? Als ze beerbrekers ben ik dat zeker. Gezondheid. Dat zijn de prijswinnaars van vandaag, beste jullie. We gaan de prijs officieel uitreiken. Dat gaat Jeroen doen als er even naar voren komt. Want hij heeft ook het sheten begeleid samen met de buksenmeesters van verschillende collega's chaterieën. Hartelijk dank dat Geert ons vandaag heeft willen helpen om dit bedrijvensheten mogelijk te maken. Zeg ik tegen de chaterieën die onder de boom geholpen hebben om vandaag dit bedrijvensheten te houden, want daar hebben ze valbuksen voor nodig en dus ook collega's chaterieën, maar alle shutters pakken zich altijd ondereen. Ik dank nogmaals iedereen die vandaag aanwezig wordt, natuurlijk alle sponsoren, hartelijk dank. Wacht nu even, de Christa-beker, dadelijk maar wel die gooien. Eerst legitimeren. En dan, beste jullie, vertel ik ook nog dat als je de zin erin hebt gekregen vandaag hier, weet dat je morgen terug kunt komen. Vanaf 11 uur hebben we frühshoppen in de grote tent aan de andere kant van de wei. Daar beginnen we met de hofkapel van Harmonie Sint-Cecilia, Oud-Geleen. Daarna gaan we door met nog een stukje frühshoppen met de seniorenkapel uit Put. En dan begint ondertussen ook het echte shuttersfeest met die 23 chaterieën. Het binnentrekken vanaf 12 uur. Om 1:15 de opening en om 2 uur de optocht met muziek van de roeppoepers. En ook nog een prachtig slotoptreden van de badmutsje in een iets andere samenstelling. Maar morgen maken we er nog een keer een heel schoon feest van hier in Oud-Geleen. En dat kent allemaal omdat Geer ons zo fantastisch geholpen heeft. Dank allemaal. En Jeroen de Mox de prijs is de 3e prijs gaan uitreiken aan Repon Dakbedekkingen. Proficiat! ING doet niet meer mee. ING doet. Alle foto's gemaakt, Henk van Rens zet de drop staan. Dan gaan we het podium vrijmaken voor de winnaar van de tweede prijs. En dat is het team van Collet 2. Ik breng hem volgende week naar jou en dan de week daarna kom ik hem ophalen en dan breng ik hem naar jou toe. En je zit al overal blauw op de wei, maar nu ook nog blauw op de prijzenpodium. De tweede plaats voor Collet 2. Proficiat! Dankjewel. En dan het team wat vandaag dit bedrijvensheten heeft gewonnen. BVS 1. BVS Ventilatietechniek. Die kunnen de kop keul houden en dan gewoon winnen op het bedrijvensheten. Proficiat met de eerste prijs. Applaus. En het zonke is er nog immer bij, zo gaat dat als zijn Oud-Geleen gaat organiseren. Scheer mag ook gewoon hier blijven. Geniet nog een paar uurtjes met ons, pak het te eten, pak het te drinken. En we gaan luisteren naar de muziek van Funky Fusion. Ook dat hoort erbij. Gewoon gezellig spas maken hier op de wei. Je hoeft nog niet te gaan. En morgen zijn we heel erg terug. Nogmaals, hartelijk dank allemaal.